Mijn naam is Johan de Punt en ik ben molenmaker van beroep. Ik kom eigenlijk uit een dorp waar de meeste watermolens stonden. Dus eigenlijk van kleins af aan ben ik al eigenlijk vroeg in contact gekomen met molens. En er was één windmolen die eigenlijk sinds de jaren 70 enorm in verval was geraakt, waardoor wij regelmatig als kind gingen op spelen en kattenkwaad uithaalden. Maar met ouder te worden is ook meer en meer die interesse gekomen. Gebinte Molenbouw is eigenlijk opgericht in 1994. Wij waren toen met twee mensen die eigenlijk verliefd waren op die oude houten gebouwen. En toen mijn vriend eigenlijk bezig was met de herstelling van zo'n houten molen, deed ik daar. Zaterdag en zondag ging ik die man helpen. De molenmaker is eigenlijk, als je een wind- of een watermolen bekijkt, daar komen verschillende grondstoffen in voor. Ik denk aan hout, aan metaal, aan steen, aan natuursteen, maar ook zeilen van de wieken. We hebben van in het begin getracht al die ambachten zelf onder de knie te krijgen, zodat we eigenlijk van niemand afhankelijk waren en dat wij elk onderdeel zelf konden vervaardigen. Het is ook een ander gevoel als je dat met de eigen handen nog kunt maken. Je kunt er eigenlijk een stuk van je ziel in steken. Wat dat eigenlijk voor ons een enorme voldoening geeft als ambachtsman.